vandaag bij ASP Adventure in Valkenburg en die ken je als activiteitenbedrijf. Je kunt steppen, fietsen, klauteren, van alles en grotactiviteiten. En vandaag ga ik mountainbiken in een grot en dat wordt weer een leuke uitdaging met maar één hand met de camera erin. Maar ik heb gelukkig wat vrienden meegenomen om mij te versterken. Ik sta naast Twan en Twan is onze grotbikegids. Maar Twan, wat kun je hier bij ASP of in die grotten in Valkenburg allemaal doen? Je kunt wandelingen doen, maar wij specialiseren ons in wat bijzondere activiteiten. Namelijk een fietstocht ondergrond. We hebben culturele tochten waar je ook een bezoek brengt aan de kapel die wat gemaakt is in de Franse bezetting. En we hebben ook een soort escape room activiteit. Maar vandaag neem ik jullie mee grotbiken. Dit gangenstelsel is maar 400 jaar oud. De meeste gangenstelsels in de buurt zijn wat ouder. Het bijzondere van dit gangenstelsel is dat het eigenlijk nooit toeristisch is geweest ten opzichte van de gangen van Valkenburg. Waardoor je dus hier nog heel mooi authentieke gangen kan zien die wat niet bekrast zijn. Het is eigenlijk een ander landschap. In Nederland hebben we verschillende landschappen. Dit is eigenlijk een onderaards landschap. Wat eigenlijk het dichtst bij in de buurt komt van een andere planeet. Is dat niet spannend, dat grotbiken? Het hangt er vanaf. Het is donker, het is ondergronds. Het hangt er vanaf waar je de spanning in zoekt. Maar eigenlijk is het gewoon recreatief fietsen ondergronds met een leuke culturele informatie over het gangenstelsel en hoe de kalk ontstaan is. Ja, ik heb er wel heel veel zin in. Ik ook. En ik geloof dat jij ons bij de hand gaat nemen en mij een beetje... Ik neem jullie mee. Toch? Komt goed. Oké, super. We doen het samen. Dit is het grootste gangenstelsel van West-Europa, maar liefst 70 kilometer aan gangen. En pas op met je hoofd. Afstappen! Dit is heel goed bukken, maar wel heel erg leuk. Afstappen! Je ziet hier al, dit was officieel eigenlijk het plafond. Maar ze hebben dat met explosieven eruit gehaald om daar kalk van te winnen, om cement van te maken. Gaat het goed, Rick? Ja, het gaat heel goed. Wel bukken af en toe, hè? Nou, dat is echt een superleuke ervaring. En ben je nou met je familie of vrienden of collega's, dan moet je echt wel een keer langs gaan. Want het is een beetje intensief, maar heel erg leuk. En een stukje cooler dan boven, dat wel. Of dit was een filmpje. Ons grotavontuur hier ondergrond zit er alweer op. Vonden jullie het eigenlijk leuk, jongens? Het was echt leuk. Echt superleuk. Ja, ik vond het ook heel erg gaaf. Je kunt nog veel meer toffe dingen doen hier in die grotten in Valkenburg. En daarover lees je alles in de blog hierboven in beeld. En dan wens ik jullie een hele... Jongens?